helemaal aan de rechts gestuurde, maar dat maakt niet uit. En hier zijn 1973, startend in de toerklasse. Dennis Lensen is chauffeur en Fleur van Overmeren, die moet de route wijzen hier in het Zeeuws-Vlaamse. Zal dat lukken? Zeker? Oké, prima. Ze zien het helemaal zitten. Dus wat dat betreft, als je de volle toerroute begint, dan kan er dus helemaal niks verkeerd gaan hier in Hulst. Dennis Lensen dus aan het stuur en Fleur van Overmeren met deze Jaguar E-Type, bouwjaar 1973. Dat is ook een hele zware, maar we zien dat er aan de achterzijde V12 op staat. Dus dat betekent dat het een 12-cilinder Jaguar is, dus dat is een hele zware. De snelheid, daar zal het niet aan ontbreken vandaag. Ja, dat heb ik niet direct altijd nodig, want als je te hard rijdt, dan heb je kans dat de bordje aan de kant van de weg staat om te kijken of je goed rijdt, dat je het over het hoofd ziet. Dan krijg je een Mercedes, dat is een 208. En dat is uiteraard ook een cabriolet. Bouwjaar 1978. Dat is dan van Jan van Wijk en Christian de Max. Die met deze Mercedes 280 SL, dus we rijden op de en krekenrijding. Zo waarschijnlijk ook een elektrisch dak op zitten, dus het moest handen niet. Ah, maar het zal toch wat snel op de nek gaan, denk ik. Nou, oké. Ja, oké. Maar we hopen dat het meneer Van Wijk heeft gepakt in ieder geval opgezet, dus moest er een paar regendroppels kunnen vallen, dan zit ze vaak op het scherm. Jan van Wijk is met Christian de Bats met deze Mercedes is uit 1978. De eerste keer dat jullie aan de dijk meedoen? Had meer meegedaan? Oh, oké, geen probleem. Dus wat dat betreft kennen jullie het spannetje meegeven van deze rit. Dat was het eerste papier. Gaan we naar het volgende kijken en dan zien we dus nummer 46 van de Reliant Chemical. Ja, ik hoop toch nog weer naar de cabrio, dus ik zie wel. Nou, dan zien we hier een Reliant Scimitar GTE uit 1975. Reliant was ook weer een Engels merk en dat is dus begonnen, of dat misschien, ja, later dat weet ik niet, maar in ieder geval Reliant heeft ook nog driewielers gebouwd. En die driewielers, dat zijn de autootjes met één wieltje aan de voorkant en twee wielen dus aan de achterkant. En dat is dezelfde fabrikant die deze auto dus heeft gemaakt. Deze Reliant Scimitar uit 1975. Dan krijgen we een diesel, zo te horen. Een Mercedes diesel, een cabriolet. En dat is Jan de Schrijver en Joost van Denderen. Een auto uit 1970. Bijzondere auto, want dit model van deze Mercedes is nooit van zijn leven vanuit de fabriek uitgevoerd, dus in cabriolet-uitvoering. Maar er zijn allerlei fabrikanten, allerlei carrosseriefabrieken die er toch een cabriolet van hebben gebouwd. En dat is dan deze met het bouwjaar 1970. Dus eigenlijk in toen de tijd, die jaren, was het erg een beetje vreemd dat je een diesel had en dat dat dan een cabriolet was. De latere jaren is dat wel meer gebeurd, dat er een dieseluitvoering van een cabriolet was. Maar toen de tijd was dat toch wel een klein beetje bijzonder. Deze Mercedes, een 114 type. Een Mercedes die doet het altijd in allerlei types, dus 114, 123 enzovoorts. Dan krijgen we een NSU. Een NSU 1000, en dat is van bouwjaar 1972. Paul Willems en Kenny Willems. Deze NSU is ook een merk geweest wat bijzondere sportprestaties altijd heeft geleverd. En dan denken we bijvoorbeeld aan de NSU 1000 TTS. Een motortje van minder dan 1000 cc, maar verschrikkelijk snel. En later de 1200 TT, die waren dus ook bijzonder geliefd in de racerij. En uiteraard ook in allerlei andere sporten. Rallycross zullen we er dan nog maar even bij vernoemen. Dat was dus ook NSU, dus een bijzonder populair merk. En voornamelijk omdat de motor dus achterin lag en dat autootjes waren die bijzonder snel waren om te starten. De meesten zetten dan het motorkapje open. Het is een luchtgekoelde motor en dan kan er nog wel meer lucht eruit. En dat geeft dan het sportieve imago dus van deze NSU. Dan krijgen we de top van de maanakker.
een hele degelijke Peugeot 203 uit het bouwjaar 1958. Kijk eens aan, de heren zijn modern uitgerust, want ze hebben een moderne brandstripmaster hebben ze in de auto zitten. En deze Peugeot om de weg te wijzen, nou de weg niet te wijzen, maar de meters dus hier van deze Peugeot. De Peugeot 206, uiteraard een hele betrouwbare auto, uiteraard ook gemaakt in Frankrijk. En nadat deze 206 uit productie is genomen, dan is hij overgestapt naar de 404. Dit soort auto's dus, en zeker in Frankrijk, is ook nog uitgevoerd dus in allerlei andere uitvoeringen. Maar ik dacht dat je ook van deze nog een pick-up hebt gehad, een stationcar hebt gehad en dergelijke. En ook nog een cabriolet, maar die zijn verschrikkelijk zeldzaam. Deze Peugeot 206, bouwjaar 1958. Dan krijgen we iets anders, dat is een wat modernere auto. En dat is een Bentley uit 1991. Jan Willem IJsbaard en Oscar Vos. Hier met deze Bentley. Nou, dat is een compleet gezelschap. 4 personen zitten erin, dus dat kan niet misgaan. Die kunnen met z'n allen, kunnen die de chauffeur de weg wijzen over de Zeeuws-Vlaamse wegen. Bentley, een oerdegelijk Engels merk. Maar het is niet meer in handen dus van de Engelsen. Het is in handen van het Volkswagen-concern. Daar behoort dus op dit moment daar Bentley bij. En je kunt dus ook nog steeds nieuwe Bentleys steeds kopen. Jan Willem IJsbaard, Oscar Vos en de rest van het gezelschap met deze Bentley Turbo R Sport uit 1991. In ieder geval moeten we hopen dat ze niet te veel verkeerd rijden, maar dan moeten ze gaan draaien en keren. En dat is met deze Bentley wat moeilijker natuurlijk, want dat is toch een enorme grote auto. Dan krijgen we een Lotus, nee, een Envader. En dat is een Envader dus uit 1973. En dat is Johan Maranis en Caspar van Dien. Dus met deze Envader, een Gilbert Envader, dat is ook weer een Engelse auto. Oh, jij, oké, prima, dat is gewisseld dan. Deze Engelse auto, dat zijn, ja, die kun je in Engeland, zijn de Engelsen daar toch bijzonder sterk in allerlei bouwpakketten te leveren. En dan gebruiken ze onderdelen van allerlei andere automobielfabrieken. En dan ontstaat er dus een auto. Dat is een Gilbert Envader, deze auto dus, maar is ook weer toch een wat bijzondere auto. Heeft ook wat trekjes, denk ik, toch van onder andere Lotus en dergelijke. Maar deze auto is toch ook wel bijzonder, want zoveel zie je er hier niet van in Nederland. Lotus staat erop. Ah, dat betekent dus iets anders dus. Dan krijgen we hier een Amerikaan weer, een Ford Thunderbird uit 1962. Deze Ford Thunderbird uit 1962, Laura Berghoff en Rick Seelen. 1962 rijden ook weer in de tourklasse. Hier in de tourklasse cabriolet en uiteraard hebben ze de kap opengelegd. Want we zijn hier vandaag op 30 april, dus bijna het voorjaar gaat beginnen. De zon gaat komen en dat betekent dat je dan met de cabriolet dus open moet rijden. Laura Berghoff en Erik Seelen met deze Ford Thunderbird uit 1962. Ik denk dat deze auto toch ook al 60 jaar oud is, dus wat dat betreft ja, heeft hij toch heel wat meegemaakt voor de Thunderbird. We hebben uiteraard daarnet al voor Mustangs en dit is een Thunderbird. Dat is een heel wat andere uitvoering. Deze Thunderbirds die zijn dan weer iets groter. Tara Kuil van Haperen en Monique van der Berg. En die rijden met een Trabant. Ook weer een Trabant. Blijkbaar zijn er bij de familie Kuil toch heel wat Trabantjes in gebruik. En dit is een van deze Trabants. Ze hebben niet alleen een dikke Porsche, een dikke BMW, maar ook deze autootjes dus uit het Oostblok, deze Trabants. En deze beide dames, nou, ik denk dat het een damesequipe is. Ik denk dat dat de enigste damesequipe is die ik tot nu toe van start heb zien gaan. Dus ik weet niet of daar exact een andere nog een prijs voor zal zijn vanavond. Maar misschien zullen jullie dan nog wel in de prijzen vallen. Tara Kuil van Haperen en Monique van den Berg met deze Trabant in de tourklasse uiteraard. En gaan van start dus als startnummer 53 met deze Trabant. En je hoort het motortje lekker pruttelen. Dat betekent dus dat het ook weer een tweetakt is. Deze tweetakt Trabant. En schakelen, dat moet je aan het stuur doen. Er zit geen
zijn pook op de vloer, maar dat gebeurt dus aan het stuur. Dan krijgen we een Jaguar en dat is een MK2 met aan de start dus Annette de Kraker en Vivian Kwaak met deze. Oh. Ah, de startkaart hebben ze niet. Nou, dan moet nog even wat georganiseerd worden. Want anders ja, kun je wat controlebordjes onderweg zien. Maar dan kun je de controles niet opschrijven. Dus deze dames zullen even moeten wachten voordat ze dus kunnen starten met deze Jaguar. Annette Kraker en Vivian Kwaak met de Jaguar MK2 uit 1967. Ook weer, we zien toch vandaag hebben we nog heel wat Engelse auto's hier aan de start gezien. En ook deze Jaguar is ook weer een merk dus wat uit Engeland afkomstig is. Engeland, een land wat ooit een verschrikkelijke autoproductie had. Maar er is bijna eigenlijk niks meer van overgebleven. Je had onder andere het Leyland concern, een verschrikkelijk groot concern. Met verschrikkelijk veel verschillende merken. Ja, ze hebben de controlekaart gekregen. Dat betekent dat ze dus netjes kunnen opschrijven de controles die ze onderweg dus zien staan. Schrijf je pen. Dan moet je wel een schrijvende pen hebben natuurlijk. Maar anders dan helpt het toch niet als je de controlekaart hebt. Ja. Prima, dames. Succes met de Jaguar. Dan krijgen Jan Vinken en Annelies Korst rijden met de Alpine A110. Bouwjaar 1974. Alpine, een merk wat dus eigenlijk ook een klein beetje familie is, of wel heel veel familie is van Renault. De motor die erin zit en dergelijke, dat is allemaal van Renault. Jan, je mag gaan starten hoor. Jan Vinken en Annelies Korst dus met deze A110. Tegenwoordig ook weer te krijgen in de nieuwe uitvoering. De Porsche van Peter van den Mullen en Timo van den Mullen met de Porsche 911 uit 1978. Ook deze heren die maken gebruik van de moderne technieken. Een telefoon is de meteraangever. Nou ja, dat krijg je voor niks. Anders kun je er een tripmaster in zetten, maar die moet je ook kopen. En een telefoon die hebben de meeste mensen, dus daar kun je daar makkelijk dus gebruik van maken. Deze heren niet onbekend met de sport. Ze weten waar ze aan beginnen, weten wat ze hier moeten doen in Hulst en ze gaan aan start van de toerklasse met deze Porsche. Porsche de 911, een bijzondere Porsche. Porsche heeft dat 911 heeft hij ontworpen en op dit moment is het model nog steeds eigenlijk in de grote lijnen dus in productie. Dan krijgen we Robert Vinken met een Donkervoort. Een Donkervoort en die is dus, welk bouwjaar is die? 2004, deze Donkervoort. En dit is een auto die dus in Nederland gebouwd is. Dat zijn auto's die bij de familie, de firma Joop Donkervoort, die zit er ergens in de Flevopolder, dacht ik dat die zit. En die bouwt dus deze auto's in allerlei moderne uitvoeringen en die is er nog steeds dus mee bezig. In principe is die ooit begonnen met iets op basis dus van een Lotus. En dat is dus uitgebouwd tot deze auto's. Een auto die dus, ja, waar je bijna op de straat zit, dat betekent dat hij heel laag zit. En dat betekent ook dat hij een enorme goede weglegging heeft. En dat je daar enorme snelheden mee door de bochten kan gaan. Maar dat is vandaag hier in Hulst dus niet de bedoeling. Deze Donkervoort. En ik denk dat de Audi motor dat hij dus in deze Donkervoort zit. Dan krijgen we nu Monique de Bruin. Wordt bijgestaan door Ingrid Piekevet. Deze beide dames. Daarnet hadden we al een damesequipe van de familie Kuil. We hebben nu weer een damesequipe. Dus ik dacht dat de dames in het trabantje, dat de dames waren die eventueel voor een damesprijs in aanmerking zouden komen. Maar we zien dus Monique en Ingrid, die staan hier met de Mini Cabrio uit 2009. We hebben aan het allereerste begin een kleine Mini hier aan de start zien staan. En dit is dan een moderne Mini die op dit moment nog steeds gemaakt wordt in allerlei verschillende uitvoeringen. Deze Mini dus van Monique de Bruin en Ingrid Piekevet. Met deze Mini starten in de tourklasse. En ook zij hebben het routeboek al klaar liggen. Met als eerste stukje dus de bolpijl. Waarmee ze dus hier van start gaan. Dames, succes! Dan krijgen staat hier op mijn programma een
het niet worden. Dit is dus een gewone eend. Welk bouwjaar is deze eend? Van 82. Dat betekent dat dat een van de latere uitvoeringen zijn. Mark Zaan en Raymond van der Meij, die met z'n beiden hier met deze eend hier aan de start staan. En daarna krijgen we straks nog een eend. De eend, ook een enorme populaire auto dus in Frankrijk. Die is ooit gebouwd. En dan waren er een aantal eisen in en die werden gesteld. En er was onder andere een eis bij dat er een man met eieren van achter op de achterbank moet staan. En dan moest je met allerlei waggetjes moest je daarover kunnen rijden. En die eieren die moesten dan niet gebroken zijn. Vandaar dat die eenden dat die zo waggelende wegleggingen dus hebben. En dat was dan om die man met eieren te beschermen tegen het breken. Zo is dat dus ooit gebeurd. Heren, succes! Denk ik, want we hebben nummer 60 is er niet. Dat betekent dat wij hier nummer 61 hebben. Dat is Mireille Hameling en Carlo Hameling met een Audi TT uit 2001, startend in de tourklasse. Deze Audi, we hebben heel wat auto's hiervoor, hebben we een Auto Union zien starten, oftewel een DKW. En in feite is Audi daar een opvolger voor. We zien daar ook de ringen dus van Audi zien we daar staan. Deze Audi TT's die we dus zowel in een cabriolet uitvoering hebben als in een coupé uitvoering. Maar dit is de cabriolet uitvoering. Elektrische kap zit erop. Dus op de knop drukken en dan gaat de kap dus dicht. Dus wat dat betreft, als het eventueel gaat regenen, geen enkel probleem met deze Audi. Lukt het met de kaart? Ja. Druk doen. Oké, bedankt. Succes. Dan krijgen Marlene Tielens en René van Domburg eveneens met een eend uit 1985. 1985, deze eend, ja. Kijk, en de eieren liggen erin. Kijk eens aan, zie je het? Dat is bewijsstuk. Mevrouw heeft mijn verhaal gehoord, dus vandaar dat het klopte. Kijk eens aan. Maar we moeten wel zorgen dat die eieren heel blijven. Ik kom vanavond naar hier om dat te controleren. Oké. Deze Citroën, ja. Het verhaal dat klopt toch met deze Citroën. Deze auto dus van Marie Tielens en René van Domburg. Ze hebben het kapje dus opengelegd. Dat betekent dat zij ook vandaag verwachten dat het dus mooi weer zal blijven. Maar zeker lukken. De eend, er zit ook de schakeling, die zit in feite eigenlijk in het dashboard. Dus dan moet je bij wijze van spreken, moet je daarmee dus in de benzine moet je daar roeren. Deze eend, enorm populair zijn ze geweest. En ze zijn op dit moment zijn ze stijgende in de waarde. De prijzen die worden steeds hoger wanneer je nog in het bezit bent van een goede eend. Maar je kunt er nog heel veel onderdelen van krijgen. Want de onderkant van die eend, dat is iets wat wel eens kan roesten. Maar die onderkant kun je nog helemaal compleet nieuw kun je die kopen. Dus wat dat betreft is er dus geen enkel probleem. En er is nog steeds een grote voorziening dus van onderdelen van deze eend. Dan gaan ze zo meteen van start. Marlene Tielens en René van Domburg met deze eend dus uit 1985. Ah, een wijntje hebben ze ook maar bij een stokbrood op, want dus, jullie zullen geen honger lijden vandaag. Niet te veel wijn drinken, want dan kom je in plaats van hoofd kom je misschien een slice uit. Dat is ook de bedoeling niet. Oké, nog 5 seconden voordat jullie mogen starten. Deze equipe dus met deze eend. Kijk eens aan, ze zijn vertrokken. We krijgen nummertje 63 en dat is Christiane Verkouteren en Annelies Rijtsma rijden met een Auster Healey, een 106, oftewel ook een 6-cilinder met deze Auster Healey uit 1956. Dat betekent dat dat ook een hele oude Auster Healey is. Deze dus van Christiane Verkouteren en die wordt uiteraard ook meer gebruikt voor de rallysport, want we zien er allerlei klokjes en dergelijke zien we erin zitten. Dat betekent dat zeker de chauffeuse Christiane Verkouteren dat hij aan meer wedstrijden meedoet, maar dan wel met een andere kaartlezer. Maar die is er vandaag niet bij, want die zit in de organisatie dus van deze wedstrijd. Christiane Verkouteren en Annelies Rijtsma met deze Auster Healey, hele oude Healey, dus uit 1956. Betekent ook weer als je de kap naar boven en naar beneden doet, dat dat niet elektrisch gaat. Ja, oké, deze heren
dus met een andere auto dus. En die stonden dus met een Australië stonden die op. Dat is Hans Vermeer en Suzanne Vermeer. En die rijden nu dus met een Porsche. De Porsche dus 911 Targa uit 1973. Ook deze modellen van Porsche zijn nog steeds niet te krijgen, ook in een Targa-uitvoering. En de Targa-uitvoering is dat je het middenstukje eruit kan halen, dan die dat eigenlijk als een soort cabriolet. Dus als het eventueel gaat regenen, de cabrioletkap, het middenstukje zal waarschijnlijk in de koffer liggen aan de voorzijde bij deze auto. Dan stop je dat in en dan zit je dus lekker droog. Deze 911 Targa dus uit 1973. En dat is dan startnummer 64. Hans Vermeer en Suzanne Vermeer. Dan krijgen we weer een Ford Mustang. En dat betekent dus dat deze is van Joost Smits en Angelique Smits. Met deze Ford Mustang in 1968. Een 6-cilinder en 8-cilinder. Een 6-cilinder, deze Ford Mustang. Een enorme populaire sportwagen hebben we hier vandaag al verschillende aan de start zien staan. En deze ziet er dus ook heel perfect uit. Joost Smits en Angelique Smits dus met deze Ford Mustang dus uit 1968. Startend in de tourklasse bij deze Dijken en Kreken Rally. We hebben vandaag ongeveer een 90 deelnemers. En een van de laatste die dus zal starten, dat zal dan startnummer 89 zijn. En dat is onze burgemeester die alle wagens dus uitvlacht. Behalve zijn eigen startkandidaat dus niet doen, maar dan nemen wij dat wel over. Deze Joost Smits en Angelique Smits is met een Ford Mustang. Dan krijgen we een Volkswagen Kever. Wederom een Kever. We hebben hier nog niet zoveel Kevers gezien, maar nou beginnen er nog meer te komen. Deze Kever, Dolores Noguera en Kees de Hond. Met deze Volkswagen Kever uit 1970. Rijden in de tourklasse. Ze hebben verder geen apparaten bij om zich de weg te laten wijzen. Doen het gewoon op de simpele manier. Zijn keer 100 meter rechts, dan schatten we dat ongeveer maar een klein beetje en dan zal dat wel in orde komen. Deze Dolores en Kees de Noot dus met deze Volkswagen Kever uit 1970. Ja, toch zijn de Kevers die dus in de 50er jaren zijn begonnen met te produceren, zijn toch wat anders weer dan wanneer je de laatste Kevers ziet. Het hoofdmodel, dat is nog hetzelfde, maar uiteraard is er dan het een en ander dus aan veranderd. Onder andere ook lichtjes op de spatborden en de achterlichten zijn in de loop der jaren wat groter geworden en de achteruit is ook wat groter geworden. Nou, dan hebben we hier een Kever Cabriolet, 1303 uit 1978, Guus Barnenberg. En nog eens Guus Barnenberg met deze Volkswagen Kever. Allemaal rijdend in de tourklasse. Dat betekent dat we nu een hele rij auto's gaan krijgen die allemaal dus in de tourklasse in deze ritters gaan starten. Guus Barnenberg en Guus Barnenberg met deze Volkswagen 1303. En 1303, we hebben een 1300 gehad, we hebben een 1302 gehad en we hebben ook een 1303. Dat heeft dus denk ik te maken met de voorpootjes die eronder zitten. Dat is een McPherson systeem dat aan de voorzijde eronder zit. Dat betekent dat daar de Volkswagen dan ja, wat beter doorgeveerd was en dergelijke. Dus ook steeds hebben deze Volkswagens, zijn ze dus bezig geweest om dat te veranderen en te verbeteren. Totdat uiteindelijk dan toch de Volkswagen Golf gekomen is en die de Kever dus heeft opgevolgd. Brigitte Kant en Jolanda van de Hemel rijden met een MCC. En in het allereerste begin hadden we niet veel damesequipes, maar we zien nu dat dat al de derde of de vierde damesequipe is. Dus wat dat betreft zal de organisatie daar toch een prijsje voor beschikbaar moeten stellen, denk ik. Brigitte Kant en Jolanda van de Hemel met deze MCC. En de C staat ervoor dat dat een 6-cilinder is. Dat zien we dus ook aan de motorkap, want er zit een bobbeltje op. En dat betekent dat daar de 6-cilinder motor dus bij deze MCC, dat die daar dus onder moet worden gebracht. Het is een GT, dat wil zeggen dat er hier aan de achterzijde een derde deur zit. Dus als je op boodschappen gaat, kun je die derde deur open doen en dan kun je daar je kraagje bier in zetten bij deze MCC. En dat is dan ja, toch weer een vervolguitvoering van de MCB die we dus in eerste instantie dus hebben gezien. Dit is dan een MCC. Bouwjaar 1968. We krijgen startnummer 69 en dat is weer een bekende Triumph Spitfire.
een Spitfire uit 1970. Jelle de Waal en Frank de Waal, 1970, ook start in de toerklasse. Ook de heren maken gebruik van de telefoon om te kijken of de meters kloppen. Kun je helemaal op vertrouwen, want dat werkt enorm goed. Het is simpel, maar het werkt perfect. Jelle de Waal en Frank de Waal dus met deze Triumph Spitfire. En ook bij deze Spitfire heb je nog uitvoeringen gehad die in de loop der jaren zijn veranderd. Want de latere uitvoeringen waren voorzien van wat grotere rubberen bumpers en dergelijke. Dat hield ook verband met de veiligheidseisen vanuit Amerika, waar dus ook heel veel van deze Spitfires naartoe zijn vertrokken. Deze Triumph Spitfire, nogmaals de zoveelste Engelse sportwagen die we hier bij de Dijken en Kreken Rally dus van start zien gaan. Dat betekent toch dat de Engelse wagens en sportwagens dat toch heel goed samen gaat. Een Alfa Romeo. Alfa Romeo, een Giulia uit 1975. Ik weet niet of het een 1600 is of een 2 liter. Een 2 liter, kijk eens aan. Als je een Alfa Romeo Giulia hebt, dan moet dat een 2 liter zijn. Maar die 2 liter motoren die zijn tegenwoordig moeilijk nog te verkrijgen. Want er zijn er heel veel, onder andere op het circuit en dergelijke, zijn die dus gesneuveld. Deze Alfa Romeo Giulia uit 1975 van Manuel Scheurbeke en Caroline van Alem. Die gaan met deze Alfa Romeo dus van start. Een kleurstelling die we niet zo dikwijls zien in de Alfa kleuren. Heel veel Alfa's zijn uiteraard rood. Deze is dan een wat andere kleur. Deze Alfa Romeo, toch auto's die ook heel veel in de autosport gebruikt zijn. Snelle motoren liggen in deze Alfa's. Dat betekent dat ook voor de rallysport die bijzonder geschikt zijn. Start nummer 71 en dat is een Westfield. We hebben daarnet een Dompervoort gezien en nu zien we een Westfield. Het is allemaal een klein beetje familie van elkaar. En deze Westfield staat nummer 71, Paul Dombret en Sonja Bogen. Een Westfield uit 1995 denk ik. Deze Westfields die worden ook op het circuit onder andere gebruikt. En daar is dan in een speciale klasse alleen maar Westfields en die racen dan er ook in. Zo'n klasse Westfield, de motoren mag niet veel aan gebeuren. Aan het begin van het jaar wordt er dan een loodje opgelegd en dat betekent dat er niet veel aan gerommeld kan worden. Deze Westfield, ook weer gebaseerd, uiteraard is ooit op de Lotus, een Lotus dus die dus gemaakt werd, maar dit is dan weer een Westfield. Motoren heel dikwijls van het merk Ford, die dus hierin zitten, dat zal ook bij deze het geval zijn, Paul Dombret en Sonja Bogen. Dan krijgen de Porsche 911 Carrera uit 1986, rijden in de toerklasse. Ed Bobelijn en Luc Kerkaert. Luc Kerkaert, klopt dat? Ja, oké. Die staan hier dus aan de start dus met deze Porsche. Deze Porsche dus, ooit is Porsche begonnen met de sportwagens met de 356 die we er net al van start hebben zien gaan. En nu is het dan, later is het dan de 911 geworden. Ed Bobelijn en Luc Kerkaert met deze 911 Carrera. De motor ligt dus bij de Porsches ligt die aan de achterzijde. En dat is uiteraard een 6-cilinder motor met dit gebeuren. Dat betekent dat ze als goed enorme snelheden kunnen ontwikkelen. Maar dat moet je dus niet doen dus tijdens deze Dijken en Kreken Rally. Ed Bobelijn en Luc Kerkaert met deze Porsche. Dan krijgen we even niks. Want nummer 73 die is er niet. En nummer 74 zal Wim Steins zijn en Tom de Smit met een Jaguar uit 1971. Een auto die dus dagelijks gebruikt wordt misschien. Dat klopt, want die zit gewoon nog onder het Sahara-zand. Wat de laatste tijd hier onder andere is in Vlaanderen, maar ook in andere delen van Nederland is neergedwarreld. En dat is dus ook bij deze Jaguar het geval. Jaguar en XJ6. Het is weer een niet wat ander model dan we net hebben een MK2 gezien. Maar het is een XJ6, dat is dan een iets wat modernere uitvoering. Bouwjaar 1971. Ook weer een Engelse auto. Heel veel Engelse auto's hebben we hier bij deze Dijken en Kreken Rally dus aan de start gezien. Dat betekent dat Engeland toch een heel verschrikkelijk belangrijk land geweest is voor de automobielproductie.
En nogmaals, ik heb het al eerder gezegd, echte Engelse merken zijn er niet meer, behalve nog wat replica's van sportwagens. Die worden er dus nog wel in Engeland gemaakt. Wim Steintjes en Tom de Smit, ook weer in de tourklasse. Blijkt toch dat die tourklasse, dat is een beetje de eenvoudigste klasse, om het maar zo te zeggen. Maar dat daar toch de meeste deelnemers hier bij deze Dijken en Kreken Rally, dat die dus hier dus van start gaan in deze tourklasse. Wim Steintjes en Tom de Smit. En onze burgemeester die houdt het nou letterlijk in de gaten, want die zal ervoor zorgen dat ze geen minuut te vroeg starten met deze Jaguar. Deze Jaguar dus, die de dagelijkse auto is, dat betekent dat die betrouwbaar zal zijn en dat hij ook bij de heren tijdens deze Dijken en Kreken Rally niet zal laten staan. Nog 5 seconden heren, dan mogen jullie beginnen. Eerst met de bolpijl en daarna de kaart. Dan krijgen we een Oldsmobile Rocket 88 uit 1953. Dat betekent dat dat dan een hele oude auto is, deze Oldsmobile, ooit behorend tot het General Motors concern, die Oldsmobile had en die dus Chevrolet had en nog allerlei andere Amerikaanse auto's dus. Amerika, wat ook altijd een heel belangrijk land geweest is wat de automobielproductie betreft. Maar ja, het is een enorm groot land. Er zijn enorm veel mensen die dan dus een auto nodig hebben of willen hebben. En daar heeft de autofabrieken hebben daar dus dankbaar gebruik van gemaakt. En dat is dus ook bij deze Oldsmobile. Deze Oldsmobile een merk wat toch iets minder populair was dan we eventueel Chevrolet hadden en dergelijke. Want Chevrolet dat was dan toch een iets wat groter merk. Dus in Amerika, Oldsmobile was het toch meer een luxe model. Dan krijgen Job den Hamer en Ed Dogen rijden met een Thunderbird. Een Thunderbird is uit 1965. En dan zie je dus ook weer dat onder andere zo'n Thunderbird dat toch een iets wat jongere auto is. Niet in de tijd van de 60er jaren dat de auto's enorme vleugels hadden. Maar bij deze Thunderbird is dat dan toch weer klaar dus. Wat zit er onder de motor? Een 8-cilinder? Een 8-cilinder dus bij deze auto, deze Ford Thunderbird. Job den Hamer en Ed Dogen. Ja, en tegenwoordig maken ze geen auto's meer met 8 cilinders, maar een 3-cilinder motor. Een 3-cilinder motor met een inhoud van 1000 cc. Er staan er 7 turbo's op en dan al dat autootje haalt 150 pk eruit. Maar of dat 300.000 kilometer mee zou gaan, dat zal de tijd nog leren uiteraard. Want dit soort motoren wat hier in deze auto ligt, ja, dat is dus niet te verslijten. Dan krijgen we een auto Bianchi 112 Abarth met Joost de Bruin. En deze auto Bianchi Abarth is uit 1985. Auto Bianchi, een Italiaans automerk, wat ook in familie is van Fiat. Er worden heel veel spullen van Fiat worden er gebruikt. Ik denk ook dat de motor en dergelijke, dat het allemaal Fiat motoren zijn. En Abarth, dat wil dan zeggen dat daar toch wel wat meer pk's onder de motorkap zitten dan te doen gebruikelijk is. Deze Fiat Abarth dus en deze A112. Een autootje met voorwielaandrijving, je zou kunnen zeggen uit 1985, die is dan een klein beetje afgekeken, dus eventueel dus van de Mini, maar de Mini was al veel eerder in omloop, maar deze auto Bianchi ook dus voorwielaandrijving, dan heeft Fiat toch bij de kleinere auto's, onder andere de 127 en dergelijke, zijn dat allemaal wagens dus geweest met voorwielaandrijving. Nou, dan krijgen we Jan Vassar met de Saab. We hebben er net al een aantal tweetaktautootjes gezien en het waren Trabants. We hadden dus een Auto-Unie of een DKW en hier is het dan een Saab en dat is ook een tweetakt. Jan Vassart en Hubert van de Vijver met deze Saab uit 1964. We zien dat er een lamp bovenop het dak